Dat betekent niet dat ze dat was. Maar wij gaan natuurlijk voor 100% goed 50 graden. Lekker gaan. De eerste vraag. Mag je rondfiets op de weg rijden en naast de rondfiets staat een bord, een rood rond bord, dat is een verbodsbord, verboden en er staat een trekkertje in, een rondsteken en een fietssteken. Dit wordt betekent verboden weer. Oftewel, mag jij hier check en we gaan door naar vraag 2. Goed. Tekens die de voorrang regelen op deze weg. Dat houdt dus in dat we dit met de voorrangsregel. Still okay? Ito sa akin, ito sa'yo. Nasaan? Thank you. I'm gonna go to the bathroom. Hello po. Buwisit. Ito sa'yo. Boy, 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 wisit. Boy, boy, wisit.